Hi Wilschutter, leuk te kijken in de korte weekhoroscoop van Amandala. En deze week is het voor week nummer 45. En dat is van maandag 6 november tot en met zondag 12 november. De kaart is goed om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het wel, Schutter, alsof deze week een week is waarbij je voor jezelf echt even de tijd en de rust wil nemen om over dingen na te denken. Ik heb het idee dat het vooral gaat over rust nemen. En rust nemen om dingen te onderzoeken. Rust nemen om zaken op orde te krijgen. Rust nemen om te kijken naar de toekomst toe. Want plannen maken, dat zou zomaar kunnen zijn dat het deze week wel een week is voor jou. Om er goed over na te denken. Misschien wellicht dingen op papier zetten zodat je weet dat je ze later kan gaan ondernemen. Maar op dit moment is het vooral een stukje van alsof je in een overgang zit, waarbij je voor jezelf eigenlijk nog niet helemaal weet wanneer de plannen gaan zijn. Het kan ook zijn dat je misschien al wel wat plannen uitgezet hebt, maar dat je weet dat het resultaat nog niet voor nu is, maar wel voor de toekomst. En dat is een stukje om nu echt voor jezelf heel goed over na te denken en te reflecteren wat er is gebeurd, wat er nodig is en wat er gaat komen. En deze week neem je daar de tijd voor, moet je daar de tijd voor nemen. Hoe je het zegt maakt me eigenlijk niet zo heel veel uit, maar het lijkt alsof het echt wel even goed naar gekeken moet gaan worden. En dat je dat eigenlijk zelf ook heel erg weet, dat je daar de tijd voor moet gaan vrijmaken. Het is alweer de korte weekhoroscoop. Ik wil natuurlijk heel graag wat je van hebt gevonden. En ik wens je sowieso een super fijne week.